Nou Sinterklaas, wij hebben jouw video's zien. Wat ben je al van plan? Nou ja, wat zal ik zeggen? Ik wil eigenlijk bewijzen dat ik helemaal net oud ben. Nee, en ik dacht, nou, ik maak het maar eens even op de hippe tour. En toen, nou, ik dacht, hoe kan ik dat dan nog maar een beetje bewijzen? Ik ben met de brandweer op pad geweest, op oefening. Nou, dat wie toch wel een gebeulig, hè. Maar ik heb oprijden en ja, ik nog in een grote Amerikaanse auto rijden. Ja, nou, dat was wel heel spannend. Maar er zitten allemaal wat de volle krapjes op. En ja, nou, dan moet me wel even van het. Ik wie bij avontuur, dat wie zo'n klimgelegenheid, weet je wel. Nou, daar hik het zwit tussen de bil. Dan moest ik ophichten in een zipline. Dan begon ik al wat te twijfelen. Dit begon ik zeker te twijfelen. Ik dacht, ja, Sinterklaas, is dat nou wel dan? Nou, ik dacht het net. Ik dacht, nee, ik hou me toch maar bij het orde. Gedichtjes schreeuwen vind ik eigenlijk veel leuker. Nou en dan een cadeautje uitdelen en inpakken. En even maar de band die bij me op schurten zitten. Dat past me veel beter. Dus ik hou me maar bij het orde. Ja, dat doe ik. Ik hou me bij het orde.